Wilt u meer kleurrijke informatie over de plaatsen die Weg van de Snelweg bezocht? Schaf dan onze fraaie informatieve brochure aan, compleet met alle routes. Voor 7,50 gulden krijgt u die vakantiewijzer over enkele weken in huis. Voor 7,50 gulden, gestort op gironummer 600.000, een 6 met 5 nullen, ten name van NCRV Weg van de Snelweg. Drie Rijksdaalders op gironummer 600.000 en uw vakantievoorpret kan beginnen. Door de enorme belangstelling voor de folder Weg van de Snelweg is er wat vertraging ontstaan bij de verzending. Als u de brochure hebt besteld en nog niet ontvangen, dan hoeft u ons daar niet voor te bellen. U ontvangt hem namelijk binnenkort wel. Het is 7:00, Harmer Siezen zit klaar, wij maken plaats voor het NOS-journaal. Graag tot over 5 minuten. Goedenavond, dames en heren. Een uur geleden zijn in West-Duitsland de stembureaus dichtgegaan voor het kiezen van een nieuw parlement, de Bondsdag. Voor het laatste nieuws is hier onze correspondent Rob Meijnes. De Christendemocraten van Helmut Kohl hebben een gevoelig stemmenverlies geleden. Maar dankzij de kleine winst van de liberale FDP lijkt de coalitie toch aan de macht te kunnen blijven. De SPD deed het veel beter dan was voorspeld. De socialisten behaalden zelfs een kleine winst. Een kwartier geleden stonden de Christendemocraten van Helmut Kohl op 6% verlies. De liberale FDP steeg 2% en kwam daarmee opnieuw ruim boven de 5% kiesdrempel. In deze berekening blijven de Christendemocraten en liberalen samen dus boven de 50%. De socialisten gaan volgens deze voorlopige computerberekening iets meer dan 0,5% omhoog. De andere oppositiepartijen, de Groenen, haalden zelfs 2,6% meer stemmen, maar deden het minder goed dan was voorspeld. Binnen het nieuwe kabinet van Helmut Kohl zal het nodige veranderen. De liberalen hebben hun positie duidelijk versterkt. Daardoor lijkt de terugkeer van Genscher als minister van Buitenlandse Zaken nu wel zeker. De Beierse politicus Strauss zal bij de komende coalitieonderhandelingen een minder sterke positie krijgen dan hij hoopte. De Griekse tanker Olympic Dream staat sinds vannacht in brand. Het schip lag toen dicht onder de kust bij Vlissingen. Er raakte niemand gewond. Vannacht om 3:15 botsten de Olympic Dream en de Liberiaan August Thijssen. Een van de 22 tanks van de Olympic Dream stond meteen in Lichterlaaie. Sleepboten trokken de brandende tanker zo snel mogelijk richting open zee. De brand ontstond vlak onder de kust van Vlissingen. Was er gevaar voor de bevolking? Nee, gelukkig niet. Met de feitelijke omstandigheden niet, dus met deze brand niet. Maar we hebben uiteraard ook nagegaan. En wat zou er zijn gebeurd als het veel erger was geweest? Grote brand, met een explosie eventueel. Ook dan zou er gelukkig voor de bevolking, nog van Vlissingen, nog van Oostburg, een werkelijk gevaar zijn opgetreden. 4 blusboten van Smit-Tak bestreden de vlammen. De overige tanks werden koel gehouden. Later in de middag werd schuimblusmaterieel ingezet. Omdat de brandende tanker in de vaargul bleef, moest het overige scheepvaartverkeer worden stilgelegd. De bemanning van de Olympic Dream is inmiddels ondergebracht in een hotel in Middelburg. Het andere schip, de August Thijssen, liep alleen lichte schade op. Er is op het ogenblik geen explosiegevaar op het schip, maar de brand is nog steeds niet onder controle. In het beleidscentrum in Vlissingen wordt er rekening mee gehouden dat het zelfs nog wel eens een kwestie van dagen zou kunnen worden. Tot zover Vlissingen. In Amsterdam is vanochtend de jaarlijkse Auschwitz-herdenking gehouden. Ongeveer 250 mensen waren daarvoor naar de Oosterbegraafplaats gekomen. Onder de aanwezigen burgemeester Van Tijn en namens de regering minister Deetman. Gezamenlijk trokken ze naar het monument Nooit meer Auschwitz, om de miljoenen mensen te herdenken die tijdens de oorlog in dit concentratiekamp werden vermoord, meest Joden. Na een toespraak door burgemeester Van Tijn en het gebed voor de doden, werd de plechtigheid afgesloten met een kranslegging. Schaatsen, het Europees kampioenschap in Trondheim in Noorwegen. Hein Vergeer is zijn Europese titel kwijt aan de Rus Guljajev. De beslissing viel vanmiddag al op de 1500 meter. Vergeer en Guljajev reden op die afstand tegen elkaar. De Rus was bijna 3 seconden sneller.
Vergeer gaat er aan voor de moeite en kan het kampioenschap wel vergeten. Dat is de conclusie die op dit moment getrokken mag worden. Vergeer zal niet voor de derde opeenvolgende maal Europees kampioen worden. En hier komt Gouljaer. En waar blijft Vergeer? Waar blijft Vergeer? Een heel eind wordt hij weggereden. Gouljaer gaat hier een prachtige tijd neerzetten. Veruit de snelste tijd tot nu toe. Kijk eens even aan, zeg. 1.57.94. Tot slot het weer. Af en toe wat regen of motregen, plaatselijk mist. In Zuid-Limburg mogelijk ijzel. Overdag kans op een regen- of sneeuwbui. Middagtemperatuur rond 3 graden. Tot zover, dames en heren. Goeiedag. U bent welkom bij de NCRV op Nederland 1. Dag, dames en heren, hallo jongens en meisjes. Tot 10 minuten voor 11:30 hebben we de avond als volgt ingedeeld. We beginnen zo dadelijk met Parsons om 10 minuten voor de Cosby Show. Om 8:15 de hoofdfilm van vanavond met in de hoofdrol Ingrid.